Goedemorgen allemaal. Fijn dat u gekomen bent voor deze zangdienst onder het thema Het licht blijft schijnen. Gisterochtend hebben we vanuit de Bijbel het wonder herdacht dat Jezus 2000 jaar geleden geboren werd. En dat we met verlangen uitzien naar zijn wederkomst. Gistermiddag hebben we de kinderen de Bijbelteksten horen opzeggen en de liederen horen zingen die daar betrekking op hebben. En vanmorgen willen wij met elkaar, met liederen en gezangen, het wonder van de geboorte van onze Heer Jezus herdenken. En het verlangen naar zijn wederkomst. Maar voordat we deze zangdienst vervolgen, willen we eerst onze afhankelijkheid van de Heer uitspreken. En met de woorden van het votum, zoals we dat iedere zondagochtend horen. Onze hulp is in de naam van de Heer, die hemel en aarde gemaakt heeft. Die trouw is van generatie op generatie en die nooit ophoudt met wat zijn hand ooit begon te doen. Amen. We zullen het programma verder, zoveel mogelijk zonder verdere aankondiging, vervolgen.
Ik realiseer me dat ik degene die met internet met ons verbonden zijn niet welkom heb geheten, maar die met ons meekijken en met ons meeluisteren ook van harte welkom. Voordat we verder gaan wil ik u voorgaan in gebed. Vader in de hemel, voordat wij deze zangdienst vervolgen willen wij naderen voor uw aangezicht. Heer, het is onrustig in deze wereld. De wereld staat bol van oorlogen, terreur, aanslagen en natuurrampen. En dat soms niet eens zo ver bij ons vandaan en soms zelfs in ons eigen land. Maar ons hebt u gegeven om in alle rust en in alle vrijheid bij elkaar te komen. Om te zingen van uw komst op aarde en van ons verlangen naar uw wederkomst. Grote God, geeft u ons olie voor onze lamp, zodat wij een helder zicht op u hebben en blijven houden. Maar ook dat uw licht straalt in deze wereld. Wilt u ons zegenen in het zingen? Wilt u de muzikanten de vaardigheid geven bij het bespelen van de muziekinstrumenten? En wilt u onze aandacht vasthouden als wij nadenken over het thema, het licht dat in de duisternis kwam? Heere, laat alles zijn tot eer en verheerlijking van uw grote naam. We vragen het van u, pleitend op uw genade. Amen.
Ik zal met jullie gaan lezen uit Lucas 2 van 1 tot 20. En het geschiedde in de dagen dat er een gebod uitging van de keizer Augustus, dat heel de wereld ingeschreven moest worden. Deze eerste inschrijving vond plaats toen Cyrenius over Syrië stadhouder was. En ze gingen allen op weg om ingeschreven te worden, ieder naar zijn eigen stad. Ook Jozef ging op weg van Galilea uit de stad Nazareth naar Judea, naar de stad van David, die Bethlehem heet, omdat hij uit het huis en het geslacht van David was, om ingeschreven te worden met Maria, zijn ondertrouwde vrouw, die zwanger was. En het geschiedde toen zij daar waren, dat de dagen vervuld werden dat zij baren zou. En zij baarde haar eerstgeboren zoon, wikkelde hem in doeken en legde hem in de kribbe, omdat er voor hen geen plaats was in de herberg. En er waren herders in diezelfde streek die zich ophielden in het open veld en 's nachts de wacht hielden over hun kudde. En zie, een engel van de Heere stond bij hen en de heerlijkheid van de Heere omscheen hen. En zij werden zeer bevreesd. En de engel zei tegen hen, wees niet bevreesd, want zie, ik verkondig u grote blijdschap, die voor heel het volk wezen zal. Namelijk dat heden voor u in de stad van David de zaligmaker geboren is. Hij is Christus de Heere. En dit zal voor u het teken zijn. U zult het kindje vinden in doeken gewikkeld en liggende in de kribbe. En plotseling was er bij de engel een menigte van de hemelse legermacht die God loofde en zei: eer aan God in de hoogste hemelen en vrede op aarde in de mensen een welbehagen.
En het geschiedde toen de engelen van hen weggegaan waren naar de hemel, dat de herders tegen elkaar zeiden: laten wij nu naar Bethlehem gaan en dat woord zien dat er geschied is, dat de Heer ons bekendgemaakt heeft. En zij gingen met haast en vonden Maria en Jozef en het kindje liggende in de kribbe. Toen zij het gezien hadden, maakten zij overal het woord bekend dat over dit kind verteld was. En allen die het hoorden, verwonderden zich over wat er door de herders tegen hen gezegd werd. Maar Maria bewaarde al deze woorden en overlegde die in haar hart. En de herders keerden terug en zij verheerlijkten en loofden God om alles wat zij gehoord en gezien hadden, zoals tot hen gesproken was.
We zullen nu luisteren naar wat 2 generaties vertellen over wat kerst voor hen betekent. Ik nodig Niels uit om hier te komen. Een paar weken geleden kwam Chris Druif bij me langs. En hij stelde de vraag, wat betekent kerst voor mij? Deze vraag heb ik ook aan mijn opa gesteld. Het eerste waar ik denk bij kerst is samenkomen. Samenkomen van familie. Denk bijvoorbeeld aan gezellig gourmetten of de All You Need Is Love kerstspecial te kijken. Maar kerst gaat ook over samenkomen van God met ons. We denken dat God op deze dag dichtbij komt als mens, net als wij. Tijdens deze kerstdagen met de extra kerkdiensten sta ik ook stil dat God bij ons is. Dat we niet alleen voor staan, maar dat hij met ons meegaat. Iets anders waar mijn vader mij op wees, is dat kerst ook laat zien dat God zijn belofte is nagekomen. Hij heeft zijn enige geboren zoon naar de aarde gestuurd. Dat laat zien dat als God een belofte maakt, dat we op hem mogen vertrouwen. Mijn opa, Arie Massereel, heeft het volgende antwoord gegeven. Als kind was het een feest voor mij. Een boekje met wat lekkers. Bij het ouder worden begint het anders te spreken. Het zien dat de Heer Jezus geboren is voor mijn zonde. Dit mag ik ook beleven bij het viering van het heilig avondmaal. Dat het steeds een groter wonder wordt. Het zien op Gods genade. Johannes 3, vers 16. Want zo lief heeft God de wereld gehad, dat hij zijn enige geboren zoon gegeven heeft, opdat ieder die in hem gelooft niet verloren gaat, maar eeuwig leeft. Dat dit het houvast is voor nu en in de toekomst, wens ik aan ieder toe. Arie Massereel. Broeders en zusters, gasten die hier zijn of met ons verbonden zijn via de livestream, de verkondiging, het licht dat in de duisternis kwam. Kerstfeest. Een tijd waarin we vaak omringd worden door lichtjes, muziek, gezelligheid, familie. Maar achter al die warmte zit een boodschap die nog veel dieper gaat. Vandaag willen we stil worden en luisteren naar deze eeuwenoude en nog steeds vernieuwende kerstverhaal. God wordt mens. In Jesaja 9, vers 1 lezen we: Het volk dat in duisternis wandelt, ziet een groot licht. Zij die wonen in het land van diepe duisternis, over hen schijnt een licht. Dit is het beginpunt van kerst. Licht komt in de duisternis. Niet pas als het goed is, maar juist wanneer het donker is. De Bijbel romantiseert de wereld niet. Ze zegt niet dat alles goed gaat. Dat mensen het wel redden. Nee, er is donker in de wereld, in de geschiedenis, in ons eigen hart. En toch, juist daar komt God. Er zijn een aantal punten die ik langs ga. Ze zijn niet zo lang. Schrik niet. Punt 1. God ziet ons in het donker. Misschien draagt u iets bij u wat niemand ziet. Misschien is er een leegte, een pijn, een verlies, een vermoeidheid. Of zorgen over iemand van wie u zielsveel houdt. Misschien herkent u wel de stille gedachte: Heer, u weet het toch wel? Kerst antwoordt daarop: ja, hij weet het. En hij komt. Want in Lucas 2 vers 10 klinkt de engel: wees niet bang, want zie, ik breng u goed nieuws, grote blijdschap
voor heel het volk. Wees niet bang. En dat is geen opdracht, maar een geruststelling. Niet, je moet niet bang zijn, maar je hoeft niet bang te zijn, want ik ben gekomen. God komt naar ons toe. En niet wanneer wij het licht al hebben gevonden, maar juist wanneer het donker is. God ziet ons in het donker. Punt 2. God komt op een onverwachte manier. En hij komt op een manier die niemand had verwacht. Niet in een paleis, maar in een stal. Of in een grot, zoals we gisteren hoorden. Niet op een troon, maar in een voederbak. Niet omringd door edelen of belangrijke mensen, maar door dieren. Niet als een machtige heerser, maar als een kwetsbare baby. Waarom? Omdat God wil dat niemand hoeft te zeggen, hij is zo ver weg. Want God komt zo dichtbij, dat hij gedragen kan worden. Zo kwetsbaar dat hij huilt. En zo menselijk dat hij onze tranen begrijpt. Johannes 1 vers 14. Het woord is vlees geworden en heeft onder ons gewoond. Dat betekent, God kijkt niet van bovenaf naar ons leven, maar van binnenuit. Dus als jij je soms niet begrepen voelt, mag je weten, Jezus begrijpt jou echt. Hij kent het menselijk bestaan niet van horen zeggen, maar vanuit zijn eigen lichaam. Dus als jij zegt, Heer, ik ben moe, dan zegt Jezus, ik weet wat moe zijn is. En als jij zegt, Heer, ik voel me zo alleen, dan zegt Jezus, ik heb ook alleen gestaan. En als jij zegt, Heer, ik heb pijn, dan zegt Jezus, ik ken pijn. Ik ben bij jou. Punt 3. De herders. Genade kiest anders dan mensen. En let op wie het nieuws als eerste horen. Niet de machtige mensen. Niet de hooggeleerden. Niet eerst de burgemeester. Maar herders. In die tijd stonden herders laag in aanzien. Eenvoudige mensen. Werklui. Geen opleiding. Geen status. Maar God zegt juist tegen hen, jullie mogen het als eerste weten. En dat vertelt ons iets. God kijkt anders dan wij. Waar mensen waarderen wat groot is, kiest God wat klein is. Waar mensen selecteren op prestatie, opleiding, inkomen, kiest God uit liefde. Misschien denk je soms, ben ik wel goed genoeg? Wat heb ik God te bieden? Maar Kerst zegt, je hoeft helemaal niets te bieden. God komt naar jou toe. Genade begint met zijn initiatief. Punt 4. Kerst vraagt om antwoord. Let op wat de herders doen. Ze blijven niet in het veld. Ze zeggen niet, mooi verhaal, daar doen we later wel wat mee. Het komt nog wel eens, die kraamvisite. Nee, ze gaan. Ze zoeken het kind. En ze vinden het kind. Ze zien hem, Jezus, geboren. En daarna gaan ze vertellen. Hun hart stroomt over van vreugde en van blijdschap. Lieve mensen, het kind in de kribbe, de geboren verlosser, vraagt ook vandaag om een antwoord. Niet of we perfect zijn, niet of we het allemaal begrijpen, maar zijn we bereid ons hart te openen en hem te volgen? Dus maar één ding, een open hart.
Misschien heel stil, met één zucht. Heer, kom in mijn leven. En dat is genoeg. Want het licht hoeft niet groot te beginnen. Een enkel vlammetje verdrijft al de duisternis. Het licht overwint. Dat licht is sterker dan alles wat donker kan zijn. Johannes 1 vers 5. Het licht schijnt in de duisternis. En de duisternis heeft het niet overwonnen. Let op. Er staat niet, het licht heeft misschien een kans. Nee, de duisternis heeft het niet overwonnen. Het licht van Jezus Christus is sterker dan angst. Sterker dan schuld. Sterker dan dood. En dat is zekerheid. Dat is hoop. En dat is kerst. Misschien is het in jouw leven niet meteen zichtbaar. En het betekent ook niet dat alle problemen verdwijnen. Maar het betekent wel dat je er nooit alleen doorheen gaat. Misschien voelt het licht klein. Maar het is aanwezig. En het zal groeien. Want Jezus leeft. Halleluja. Tot slot. Kerst is de liefde van God in menselijke vorm. En kerst is hoop die niet verdwijnt. Kerst is Jezus. En mogen zijn licht jouw hart vervullen. Mogen zijn vrede jouw gedachten kalmeren. En zijn vreugde jouw dagen verwarmen rond kerst, maar ook de rest van je leven. Want God is gekomen. Kerst. En ik sluit af met de woorden van het thema van deze dienst, van dit feest. Het licht dat in de duisternis kwam, blijft schijnen. Amen.
Ook in deze zangdienst willen wij ons geloof belijden. En ik heb daarvoor gekozen voor een samenvatting uit artikel 26 van de Nederlandse geloofsbelijdenis. En daar belijden wij geloven en belijden één God, Vader, Zoon en Heilige Geest, die hemel en aarde geschapen heeft. Wij geloven en belijden dat Jezus Christus onze Heer is, geboren uit de maagd Maria, die geleden heeft en voor onze zonde is gestorven, maar is opgestaan en ons het leven heeft gegeven en wiens wederkomst wij verwachten in heerlijkheid. Wij geloven en belijden dat de Heilige Geest ons vernieuwt, de gemeente bouwt en ons bewaart tot het eeuwige leven. Amen. We zijn alweer bijna aan het eind gekomen van deze zangdienst. En ik wil u voorgaan in dankgebed. Heer onze God, we zijn alweer aan het einde gekomen van deze zangdienst. Maar voordat wij naar huis gaan, willen wij u danken. Heer, dank u voor het licht dat in deze wereld is gekomen. Een licht dat blijft schijnen. Ook in de duisternis. Ook bij twijfel en in nood. Wij danken u voor de hoop, de vrede en de liefde die wij in uw Zoon, onze Heer Jezus Christus, hebben ontvangen. Heer, maak ons tot mensen die leven in zijn licht en het doorgeven aan anderen. U zij de lof en de eer en de heerlijkheid
tot in eeuwigheid. Amen. Lieve mensen, we zijn nu echt aan het eind gekomen van deze zangdienst, waarin we hebben gezongen van het licht dat in de duisternis is gekomen. Het licht van Jezus Christus, dat blijft schijnen. Toen, nu en voor altijd. Dank voor uw aanwezigheid, dank voor het meezingen en het luisteren thuis. Juist door samen te komen en laten we zien dat het licht niet uitdooft, maar gedeeld wordt. We mogen dit licht meenemen de komende week in, het nieuwe jaar in en onze omgeving in. Want hoe donker het soms ook lijkt, het licht blijft schijnen. En nu komt het moeilijkste gedeelte om iedereen te bedanken. Het gevaar daarvan is altijd dat je iemand vergeet, maar ik zal mijn best doen. Ik wil iedereen bedanken die aan deze zangdienst heeft meegewerkt. Allereerst dank aan de organist voor zijn prachtige orgelspel, maar ook de jongelui die met hun muziekinstrumenten onze zang hebben opgeluisterd. Het was geweldig. Dank jullie wel. Dan dank aan degene die de schriftlezing heeft verzorgd en uiteraard ook degene die de meditatie heeft verzorgd. Ten slotte dank aan de bijdrage voor het verhaal van de 2 generaties, wat betekent kerst voor mij. En uiteraard ook onze dank aan degene die de techniek heeft bediend, waardoor het mogelijk was dat u ook thuis mee kon kijken, mee kon zingen en mee kon luisteren. Dan heb ik nog een laatste mededeling. Bij de uitgang ligt een kaars voor u klaar. Als herinnering aan deze zangdienst, maar ook om u weer in de komende tijd nog eens aan te herinneren dat het licht blijft schijnen. En we vragen u om er 1 per gezin mee te nemen. Nogmaals, dank voor uw aanwezigheid, dank voor het kijken en het luisteren. Maar ook, wij wensen u ook nog een fijne tweede kerstdag en alvast een gezegend nieuwjaar.
En ter afsluiting van deze dienst zal ik niet zoals gebruikelijk de zegenbeden uitspreken, maar zullen wij met elkaar staande zingen, zingend bidden om de zegen van de Heer.